Oer een lietse maand is het 4. Omroep Friesland komt mij door het Warringdwarp naar dit Warpen te. Tretjen Dwarpen die 4 dagen lang een jelle partij televisie mee zullen. En al dat peer die traapt als eerst ouw. Door het Warringdwarp. Hier zullen het al je barren. Op dit pleintje komen wij als Omroep Friesland met een hele grote bussen staan. En de inwoners van Aldalpeer zullen je van 5 tot en 9 april, van jelle 4 tot en met 5 hun live televisie maken. Anita, hoe gaat het met de tarierings? Nou, druk. De slapeloze nachten die zijn haast niet meer te tellen. Maar op zich hebben we het aardig op een rij. Gisteravond zijn we ook weer bij elkaar geweest. Wekelijks komen we bij elkaar. En iedereen heeft dan weer zijn actiepunten afgewerkt, mensen gevraagd, materiaal geregeld. En nou, dat wordt dan weer besproken en dan gaan we weer verder. En doet het hele dwarp mee? Ja, we proberen wel van jong tot oud iedereen erbij te betrekken. Jeugd en nou ja, werkende mensen, ouders, bedrijven, van alles hopen we erbij te betrekken. Want ja, het wordt door het dorp gedragen. Ik is al een beetje een tipje van de sluier, ja? Het wordt heel spannend. Het wordt heel afwisselend. Iets concreter? Iets concreter, ja, dat wordt lastig. Oldeholpaard is een paardendorp, laat ik dat zo zeggen. Een hint. Dat is een hint. En ben je al een beetje zenuwachtig voor 4 april? Ja, dan gaat het gebeuren, hè? Ja, verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Maar goed, wij laten het over ons heen komen. We hebben A gezegd, we zeggen B en we hebben wel alle vertrouwen erin dat het goed komt. En het is erg leuk om voor te bereiden. Welke rol heeft ze voor die Fastlane? Nou, eigenlijk nog helemaal niks. Maar voor mijn vader wel, dus. Ja, ik is er al wat hoe vertellen, of moest het toch geheim horen? Ja, ik moet het eigenlijk nog geheim houden, want ja, dat is natuurlijk nog voor dan. We mogen er niks over zeggen. Nee, echt niet? Nee, want het is geheim, hè? Je bent er net cast. Ik ben nog net kaas, nee. Steed al op de wachtje? Nee, ik net. Niks voor jou. Niks voor mij. Lauwer achter de schermen staan. Ik wil houden achter het scherm, want dit is mij ook niks. Ja, we wilden een wedstelling weer eens record gaan vestigen, maar Ik heb verder nog niks zo zitten zeker. nee, dat is allemaal nog streng geheim. Ons af hier, Aldal P. En na je week zullen we eens even zien hoe het er in Kolleman gaat. En dan.